belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Paardeneigenaren uit Aruba hebben geklaagd over het feit dat een trailer met daarin 11 paarden meer dan 24 uur op een werf op Curaçao heeft gestaan. Dit heeft nadelige gevolgen voor de gezondheid van de paarden. Die komen uit Aruba en gaan via Curaçao naar een internationale wedstrijd. Maar als gevolg van het feit dat de paarden zo lang in de trailer hebben gestaan, wordt getwijfeld of dat nog mogelijk is. Inmiddels zijn de paarden vanochtend naar Parera geëscorteerd door de politie, waar ze rust kunnen krijgen. Een 27-jarige Curaçaoenaar stond gisteren terecht voor de rechter omdat hij ecstasy-pillen in een drankje voor zijn vrouw heeft gedaan. In plaats van de vrouw werd het drankje gedronken door een baby in huis. Deze kreeg een epileptische aanval en ook verschillende organen vielen uit. De baby moest naar het ziekenhuis worden gebracht. De vraag is nu waarom de man de pillen in het drankje voor de vrouw heeft gedaan. Hij stuurde haar een bericht dat hij iets lekkers om te drinken voor haar had achtergelaten. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrãozita. Se você trazita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Gisteren vond er een lange huiszoeking plaats bij een huis in Roi Santo. Uiteindelijk werd een 30-jarige man opgepakt. Ook werd er drugs in beslag genomen en verschillende vuurwapens. Sommige van die spullen waren goed verstopt en daarom duurde het zo lang voordat alles gevonden was. De politie onderzoekt verder de zaak en de man zit voorlopig vast. Vorige week op 29 september werd het lichaam van een dode man aangetroffen op een balkon van een huis in de Calle Strena. Gisteren werd de eerste verdachte in deze zaak aangehouden. Het gaat om een 27-jarige man die in dezelfde straat woont. De zaak is verder in onderzoek. Een bericht in de Extra heeft gisteren tot commotie geleid. De krant wist te melden dat er binnenkort een bijeenkomst gaat plaatsvinden waarbij de werknemers van het CMC-ziekenhuis te horen zullen krijgen dat er gekort moet worden op hun arbeidsvoorwaarden. Directeur Gilbert Martina ontkende dat hij dit had bevestigd aan de Extra. Vaststaat is dat er volgende week een gesprek gaat plaatsvinden tussen de directie en de werknemers, waarbij wordt gekeken wat de slechte financiële situatie van het ziekenhuis voor gevolgen heeft voor de mensen die er werken. Bij een auto-ongeluk afgelopen zondag op de Schottengatweg West is een 52-jarige Jamaicaanse man omgekomen. Hij werd door een auto geraakt terwijl hij op zijn fiets op de weg reed en kwam later te overlijden. De politie zoekt nog steeds de chauffeur van de wagen. Mensen kunnen anoniem een bericht achterlaten zodat de politie erachter kan komen waar de chauffeur zich bevindt. Curaçaose parlementariërs Sareti America Francisca, Sheldry Osepa en America Today hebben gisteren in Den Haag in het Tweede Kamerdebat gesproken over het verdrag tussen het Koninkrijk der Nederlanden en de Dominicaanse Republiek. Curaçao is bang dat als Nederland een stuk zee van 35 vierkante kilometer afstaat aan de Dominicaanse Republiek, dat nadelige financiële gevolgen voor Curaçao zal hebben. De minister van Buitenlandse Zaken van Nederland, Wopke Hoekstra, stelt dat dit niet het geval is, maar als hij over 4 weken op Curaçao komt, wil hij verder met Curaçao praten over het onderwerp. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.